dat ik er opnieuw indook. En toen dacht ik wel dat, verrek, hij komt uit Horen. President Abraham Lincoln had mogelijk West-Fries bloed, Horens bloed wel te verstaan. Schrijver Willem Meiners, van oorsprong uit Nederland, maar al 30 jaar woonachtig in Amerika, deed deze week de ontdekking en publiceerde het op Facebook. Abraham Lincoln was de 16e president van Amerika. Zijn oma van zijn vaders kant van de familie heette Bathsheba Cover Herring. 6 generaties zitten ertussen, waarbij de naam Herring waarschijnlijk is afgeleid uit de naam Haring. En zo komen we uit bij Jan Pietersen Haring, geboren 1633, waarschijnlijk in de Grote Havensteeg in het centrum. Wat weet u van hem? Is er iets bekend? Niks. Nee. Niks dan, anders dan dat het een familie was van wagengebouwers. Om erachter te komen wie Jan Pietersen Haring was, kloppen we aan bij Vereniging Oud-Horen, waar we spreken met de voorzitter, genaamd Jan Haring. Of daar een directe link is tussen hem en deze familie Haring uit Horen. Sterker nog, of ik familielid van hem ben, want ja, ik heet ook wel Haring. Grappig om te weten, maar wie weet het waar. De meest bekende Haring in Horen is misschien wel de zeeheld Jan Haring van de Slag op de Zuiderzee in 1573. Maar zover gaat het 30 jaar oude familieboek van Jan niet terug. Toch is het niet onwaarschijnlijk dat de naam Haring op den duur in Herring veranderd zou zijn. In die tijd konden mensen vaak ook niet schrijven. Dus het werd eigenlijk geschreven door iemand die wel kon schrijven op naam, op gevoel van wat zegt die persoon eigenlijk. Haring, ja, dat zou heel goed de verbastering kunnen zijn van de haring van nu. Ja. Het zou volgens Meiners de 9e Amerikaanse president zijn met Nederlandse voorouders. Maar of die banden daadwerkelijk te herleiden zijn, is de vraag. Nou, de heldendaden van de haring in het verleden zou het misschien wel te maken kunnen hebben met de ontwikkeling van Abraham Lincoln in Amerika. Dus als iemand dat verder kan onderzoeken, nou, prachtig, ik zou het graag horen.